Any help? Huh? En maar dat wel voor jullie weggaan toch? Ay, wala po. Papilis mo din sa yung traffic dahil. Tapos to. Tapos to. Namo mo plastic.
Lei stiamo onderbreken. Ah, yes. Normaal doen. Ah, no. Shocker. En je moet er doen. Hoewel, ik heb er nog de app. Misschien dat willen we.
Ele não tinha saga no trato. Sou uma pocinha. Já deu uns mais bem de
blijf. Huh? Het is dat?
café, ganhei uma proposta. Não sabe? Yes.
Ja.
U behoor ik toe. U alleen doorgrondt mijn hart. U behoort het toe. Laat mijn hart steeds vurig zijn. U laat nooit alleen. Abba, Vader, u alleen. U behoor ik toe. Van allen hier aanwezig, en dat ook van deze plaats uit uw evangelie uitdragen tot opbouw van uw koninkrijk. Zegen zo ons samen zijn in Jezus' naam. Amen. Wij u allen zijn onder droevige omstandigheden welkom hier. Ik ben dominee Lucia Breeveld, voorganger van de Grote Stadskerk. En vanmiddag zijn we hier om afscheid te nemen van onze broeder Eugene Martin Ambel. Ik nodig het mannenkoor harmonie, tenminste een deel daarvan uit, om het eerste lied ten gehoor te brengen. Naar huis te halen op de zondagkantate, zing de Heer een nieuw lied. En het woord voor de week roept ons op, zing de Heer een nieuw lied, want hij heeft wonderen gedaan. Psalm 98 vers 1, zondag 10 mei 2020. Doe dan wat uw hand vindt, want God is met u. 1 Samuel 10 vers 7. De Heer zal u in alles inzicht geven. 2 Timotheus 2 vers 7. In uw Heer zijn alle schatten van de wijsheid weggelegd.
Leer mij uw wil te vatten. Neem mij haak tot wat u zegt. Laat eenvoud en ootmoed het hart regeren, opdat ik de hemelse wijsheid kan leren. Die wijsheid door mij ook van harte begeerd, wordt slechts aan uw voeten, o Jezus, geleerd. En dan de woorden voor deze dag, zaterdag, 16 mei 2020. De hemel verdwijnt als rook, de aarde vergaat als een plint, en haar bewoners sterven als muggen. Maar mijn heil, God, duurt eeuwig. Jesaja 51, vers 6. Jezus zegt, de hemel en de aarde zullen voorbij gaan, maar mijn woorden zullen geenszins voorbij gaan. Lucas 21, vers 33. En het lied, God heeft ons zijn woord gegeven. Het woord van God blijft eeuwig waar. Wat zou ons dat ooit toeweven, zelfs in het allerhoogst gevaar? Trotse bergen mogen wijken, vaste rotsen eens vergaan. Zijn trouw zal nooit bezwijken. Zijn verbond blijft eeuwig staan. Tot zover de woorden van deze dagen. En we kunnen niet anders dan daarop zingen. Lied nummer 1, To God be the glory. evangelische broedergemeente bewijs van lidmaatschap voor Ambel, Eugene Martin. Onze broeder werd geboren op 19 augustus 1942 op Curaçao
is gedoopt in de hervormde kerk. En toen de EBG-kerk op Curaçao begon, is hij ingeschreven in de EBG-kerk in januari 1945 door dominee Erdot. Hij staat geregistreerd in het lidmatenboek 1, folio 181 van EBG Curaçao. Op 15 april 1963 legde hij zijn geloofsbelijdenis af in handen van dominee Erdot en kreeg als tekst mee Psalm 2 vers 11. Op 25 november 1964 trad hij in het huwelijk met zuster Marina Elisabeth Stefan en het huwelijk werd ingezegend door dominee T. Hadano. Zoals ik al eerder zei, de Heer haalde hem naar huis op 10 mei 2020 en vandaag op 16 mei zullen wij het ontzielde lichaam te rusten leggen op Marius rust. Mag zijn ziel in vrede rusten. Ik ga luisteren naar het koor Harmonie. Dank u wel. Ik nodig nu een vertegenwoordiger van de Surinaamse bank uit om met u te delen. Goedemiddag vrienden,
kennissen, familieleden, maar ook collega's van Eugene Martin Ambel. Geboren op 19 augustus 1942 te Curaçao. Hij is in dienst getreden op 8 augustus 1960 op de afdeling Expeditie. Overleden op 10 mei 2020 en vandaag wordt hij dan graven gedragen. De heer Eugene Martin Ambel kwam in dienst bij de Surinaamse Bank als hele jonge man op de afdeling Expeditie, zoals ik al zei. Gedurende zijn 43-jarig dienstverband heeft hij zijn krachten gegeven op diverse afdelingen en in diverse functies, zoals groepsleider en afdelingschef. In 1984 werd hij benoemd tot B-procuratiehouder en in 1990 tot A-procuratiehouder. Vermeldenswaard is zijn grote bijdrage aan de eerste aandelenemissie van de bank in 1977, samen met wijlen de heer Eugene en wijlen mevrouw Ilse Labadie. En verder ook zijn deelname in diverse DSB-organen. De heer Ambel was een amicale man, maar hij maakte geen grappen met zijn werk. En hij pakte alles serieus aan, waardoor hij heel erg streng overkwam. Hij schreef altijd alles op, want zijn lijfspreuk was: papier is geduldig. Goede vriendschappen zijn natuurlijk het resultaat van deze langdurige dienstverbanden. En zo wisten de medewerkers van toen precies wie bedoeld werd met ALM. Ambel, Eugene en Milhaar. The last of the troubadours, Ambel, gaat nu rusten. Ook de NPS zal hem missen, want in de verkiezingstijd kwam hij altijd in zijn NPS-trui naar het werk. We zijn erg trots op Eugene's krachten, dat hij zijn krachten heeft gegeven aan onze bank en we danken hem hartelijk hiervoor. We wensen de familie en in het bijzonder de kinderen veel sterkte toe in deze moeilijke tijd. Eugene Ambel, wij wensen u een rust en vrede. Komt jij dat uit voor haar bijdrage? WP nog? Goedemiddag. Eugene Martin Ambel was een bijzondere persoon, een vader. En hij deed dingen op zijn eigen manier. En dat noemden wij thuis de Ambel way. Als je iets niet wist niet wat het woord betekende, pak een woordenboek. Ik heb woordenboeken gekocht. Begin het op te zoeken. Een heel bijzondere mens was hij. En zijn loopbaan bij de Surinaamse Bank hebben jullie voor een deel gehoord. En straks komt een ander deel. En wij gaan gewoon praten over de man himself. Hij was een man van principe, duidelijkheid, orde, hard werken. Ik weet nog dat zolang mijn vader thuis kwam en ik hoorde die poort en mijn kleren lagen overal, wist ik van mij, is nou een probleem. Dus ik sprintte altijd om alles netjes te zetten, zodat wanneer ik kwam het er piekfijn uitzag en als ik vaat was, dan begon ik direct te vaten. Want hij zou zeggen, waarom is dat thuis zo? No-nonsense mentaliteit. En ik heb vaak moeten aanhoren, of wij, de kinderen en de kleinkinderen, als kind, van, als je iets niet weet, ga het opzoeken en volg die zomaar mensen. Wij leren dat ook aan onze kinderen. Papa komt uit een gezin van 6, 2 jongens, waarvan hij de laatste was, en 4 meisjes. Na het overlijden van opa Martin zijn ze verhuisd
met oma Lies naar Suriname. En daar waren ze als Antillianen in Suriname en ze trokken sokken aan en de kinderen op school vonden dat een pret, dus ze werden ook nog verveeld en waardoor zij thuis geen sokken aan meer wilden hebben, want het was niet leuk. Je werd getreiterd daarom. Maar dat heeft ze niet gestopt om goede resultaten neer te zetten. Verder nog, hij heeft met de paplepel meegekregen dat je moet werken. Zonder hard te werken kom je nergens. En als hij lui was, dan werd hij gestuurd naar opa Pinas. Of als hij niet luisterde. En dan moest opa Pinas dan, vroeg hem dan altijd, zei de iemand maar ze niet komen. Ik heb niks gedaan, opa. Ik heb helemaal niks gedaan. Maar hij wist, ga naar opa Pinas, dat je kies van voor. Dus hij kreeg dat en daarna wist hij van, hey, dat wat ik moest doen, ga je alsnog doen. En precies zo was hij ook met ons. Op 17-jarige leeftijd is hij begonnen bij de Surinaamse bank en daar is hij ook gestopt. De bank zie je hier ten dagen in de zaal. De groene kleur van de Surinaamse bank, dat ik denk dat voor groei is, want hij is binnen de bank gegroeid van expeditieman tot staflid. En alles van hem was DSB. DSB en nogmaals DSB. Eén story die ik nog kan geven over mijn vader is dat ik in de 6e klas wegens een heleboel jugu. Ik was ondeugend, net als hem, dus ik kreeg ook mijn pakslaag. Moest hij naar school gaan en voor hem was het, jongen, als ik naar school ga ben je dood. En ik dacht echt die dag, want mijn moeder heeft me verrast door me te zeggen van zo, je vader komt straks, dus jij mag hem zelf vertellen wat je hebt gedaan. En ik dacht, wacht, als mijn vader tegen me zegt, wat dit is, daar is het einde van de wereld. Dus hij komt, de docent, mijn school heeft hem gesproken van meneer, dit en dat en zo. Ik zei, is geen probleem, is geen probleem. Thuis, zie je? Thuis. Ik is nog steeds boos om die toren. Thuis aangekomen, hij kwam niet direct. Mijn moeder was thuis en die gaf me direct mijn pakslaag. En ik dacht dus, zo, is na laatste deze op dat groot tapu. Uiteindelijk komt hij zegt, ja, groet je moeder, we gaan weg. Ik denk, wat? Hoezo we gaan weg? Ik was echt doen. Niet weten dat die hele ogri van me, blijkbaar hij was trots op me. En we zijn goed naar Naskip gegaan en dat hoor mijn moeder vandaag. We hebben Naskip gegeten. En onderweg naar huis zei dus, als je thuis bent, doe ik je creëren. Doe ik je creëren. Dat denk je maar. Dus dat hoort ze vandaag. Maar de Ambel way, zo moesten wij door het leven gaan. Hard werken, studeren. Maar met alles, hij was streng. Hij was principieel, puntjes op de i. Maar hij gaf om zijn mensen. No matter what. Hij heeft me nooit geslagen. Hij heeft mijn zus nooit geslagen. Maar voor hem was het van eminent belang. Zorg goed voor je familie. En mijn tantes kunnen dat vertellen. Ze houden allemaal van hem. En de familie ook. Hij was een quiet boy op zijn eigen manier. Hij was een quiet boy op zijn eigen manier, maar hij deed dat wat goed is voor hem en voor ieder om zich heen. En daarmee wil ik ieder hetzelfde mededelen als boodschap.
laten we puntjes op de i zijn heden ten dagen, vooral in deze moeilijke periode. Laten we hard werken, zoals mijn vader dat altijd heeft aangegeven en ons ook heeft geleerd. Hij hield van zijn land, hij hield van zijn werkgever, gaf meer dan hij zelf had en hij hield van zijn medemens. En je moest altijd eerst nadenken. Je zou altijd eerst nadenken. Als je iets nu heeft, actie was maar. En dat wil ik aan jullie meegeven. If we sapwan sang, hoe actie was maar sabasang, voor je ook doet. Want je doet en die sap je doet, dat is wijsheid. En knowledge is power. Dank u. Dank u wel, dan nodig ik Harmonie weer uit om te zingen. Dank u wel. De eerste schriftlezing is Psalm 2 en ik lees het voor u uit de Nieuwe Bijbelvertaling. Waartoe leidt het woeden van de volken, het rumoer van de naties, tot niets? De koningen van de aarde komen in verzet, de wereldmachten spannen samen tegen de Heer en zijn gezalfde. Wij moeten hun juk afwerpen, ons van hun boeien bevrijden. Wie in de hemel troont lacht, de Heer spot met hen. Dan spreekt hij hen in woede en zijn toorn verbijstert hen. Ikzelf heb mijn koning gezalfd op Sion, mijn heilige berg. Het besluit van de Heer wil ik bekendmaken. Hij sprak tot mij, je bent mijn zoon. Ik heb je vandaag verwekt. Vraag het mij en ik geef je de volken in bezit, de einden der aarde in eigendom. Je kunt ze breken met de ijzeren staaf, ze stuk slaan als een aardepot. Daarom, koningen, wees verstandig, wees gewaarschuwd, leiders van de aarde. Onderwerp u, toon de Heer uw ontzag. Breng hem bevend uw hulde. Bewijs eer aan zijn zoon met een kus. Anders ontvlamt zijn woede en uw weg loopt dood. Want bij het geringste ontstiekt hij een toren.
Gelukkig wie bij hem schuilen. Alif tu pisi welisi kemudian aku nak kringlik van Johannes Messieng in de Marki Twint na wanga pis di Marki wang komit aiti. Anyo hemel na anyo grontapu. Maka dati mishiwa anyo hemel na wanyo grontapu. Ikane foswang no bende moro en ase no bende moro tu. Na mishia santa foto wanyo Jerusalem e sakak mopo na hemel pegado de. A foto be moeilijk wat missie die weer alle insani fugomit zanga atro masra. Mire wan tranga steen tak kemoto fu akone sturu tachi. Luku atam presi fugado de pelibis made. Gado ode na de mindri en de ode en folku en ode agado fuding. Asa dri ala de watra ai. Dede flo kri nanga ping no sa de moro. Bikade urusan di sunu de moro. Da awang dis dong na ako na sturo tachi, luku, memek alasan onyum. Atay mi tachi, skrifi, you kan vertrouwen sang sami tachi, mino eli. Atay mi tachi, alasan ipsakba, mina alfa na nga omega, abijing na nga akaba. Mi oji asma di watra e chiri, fu adringi fu suso, fu apresi pe watra sang egilibi elong. Asma di Eugene sa kiste salisi, da mi ode engado e en ode mi king. Madesma, di do fringo na ina swampo di apsuso faya, en sang ebrong na nga kroiti, na desma di be frede futamora bribi, desma di no be wan bribi, na nga desma di be ala sortu ogri, na den kirimang, desma di be di desref abrana takulosu, desma di be duto froko, desma di be di nikrupugado, na nga ala de lima, dis na diftu bede. Mag het zijn op deze middag, mijn waarde broeders en zusters, als u het woord van God hebt gehoord, dat u het in uw hart bewaart en probeert erna te leven, zodat we eens bij God zullen zijn, waarvan Hij de God zal zijn en wij zijn volk mogen zijn. Amen. Dien de Heer met vrezen en verheugt u met beving. Lieve zuster, Sandy, Fabian, Cheryl, kleinkinderen, bloed- en aanverwanten, overige familie van broeder Eugene, Martin, Ambel, broeders en zusters. Vrezen, bang zijn is een heel naar gevoel. Maar het wordt anders wanneer we begrijpen dat we de Heere God, onze Vader, moeten vrezen. In dit geval diep respect aan Hem moeten tonen. Dus nooit kunnen we praten over die man of die man daarboven. Als we niet durven met diep respect over God de Vader van onze Heer Jezus Christus en daardoor ook onze Vader durven spreken, laten we dat zwijgen. Deze psalm handelt over volken, koningen en machthebbers die geen rekening houden met God. Het is niet anders in deze tijd. We merken dat presidenten, industriële machthebbers op niets anders uit zijn dan op macht en rijkdom. Wat merken we? Mensen in de wereld die een klein beetje meer geld hebben dan wij, volgen precies het voorbeeld. Men is steeds bezig de zucht naar geld, genot, geluk, gezondheid te bevredigen. Men is onverzadigbaar. In dat zoeken en dienen van de afgoden van deze moderne tijd scheurt de mens zich af van de enige echte God. De God die ik u eerder noemde, de Vader van onze Jezus Christus. Maar weet u, hoe hard wij ook proberen van God af te komen, hoe slechter het lukt. Omdat wij als een schepsel aan Hem, onze Schepper, zijn verbonden. In de psalm staat ook dat God lacht. En even later laat Hij in ernstige boosheid iedereen weten dat Hij een koning heeft aangesteld. Hij roept de koningen en de machthebbers op zich te onderwerpen aan die koning.
Wij die het Nieuwe Testament kennen, wij weten dat God in zijn grote liefde voor deze zondige wereld zijn enige geboren zoon gegeven heeft om voor onze zonden te sterven. En iedereen die in hem gelooft, eeuwig leven zal hebben. Het is inderdaad een stralende palm. Zondagmorgen, als onze broeder Eugene Martin belooft bij Jezus Christus te willen blijven. Hij is dan een jongeman van 20 jaar. Hij kreeg dus de tekst mee als gids voor het leven. Hoe hij vanaf dat moment echt met de tekst is omgegaan in zijn leven, is een zaak tussen hem en zijn Heer. Hij trouwde 2 jaar later met zuster Marina Elisabeth. En haar heengaan op 14 april 2020 bracht na 56 jaar een einde aan dat huwelijk. Vandaag begint voor uw zussen, kinderen en familie een nieuwe periode. U moet verder zonder uw vader, uw broer, uw neef, uw oom, grootvader, broeder Eugene Martin. De Heer dringt zich niet aan ons op, maar Hij roept u, Hij roept ons allen dringend tot zich, omdat Hij aan ons leven leiding wil geven. En in zijn genade heel dicht bij ons wil zijn en kan zijn en is. Broeder Eugene Martin heeft zijn leven geleid zoals het is gelopen, met zijn eigen aardigheden, zoals wij die alle hebben. En misschien dat er op dit moment heel misschien iemand een negatieve gedachte over hem zou hebben. Laat het los bij God. Omdat geen van ons hier aanwezig enig recht heeft om hem te beoordelen. Omdat wij allen eens voor die rechterstoel van God moeten verschijnen om verantwoording af te leggen van wat wij in ons leven hebben gedaan. Op de dag dat de Heer van leven en dood het goed vond, Jezus Christus dus, om zijn kind Eugene Martin naar huis te halen, krijgen wij in het woord van de week de opdracht een nieuw lied te zingen voor de Heer. Want Hij heeft wonderen gedaan. Gaat u na of u reden hebt om te zingen. En zing dan de Heer. En al is het met een gebroken stem. Want Hij heeft wonderen gedaan in uw leven. En misschien bent u als familie zeer verdrietig. Maar ook een traan en een zucht verstaat Jezus Christus, die ook mens was als wij, echter zonder zonde. In het dagwoord krijgen we de boodschap, welke lijkt alsof Eugene Martin het aan ons achterlaat. Doe wat uw hand vindt, want God is met u. Vanuit het leerwoord zegt de apostel Paulus aan Timotheus, de Heere zal u inzicht geven. Was dat het niet waar hij steeds op aandrong? Ook op deze middag merken wij weer dat we Gods woord heel serieus moeten opvatten. En dat het altijd naadloos in elkaar past. Want staat in de schriftlezing uit Openbaring dat als we blijven geloven, wij iets bij God zullen zijn voor tijd en eeuwigheid. En Hij zal ons tot een God zijn en wij zullen zijn volk zijn. Maar er zijn ook mensen die willen beweren dat de dood verlossing is uit het lijden. No. We weten en geloven dat Jezus Christus ons door zijn dood verlost heeft uit de macht van de dood. Met Jezus Christus zijn we meer dan overwinnaar. De dood kan dus nooit de verlossing zijn. Jezus Christus is onze verlosser. De dagwoorden krijgen wij vandaag als we het ontzielde lichaam van broeder Eugene Martin in de wachtkamer het graf zullen leggen tot de komst van onze Jezus Christus, die alle doden, hoe zij ook zijn heen gegaan, tot leven zal wekken, tot de opstanding der leven of tot de eeuwige dood.
de profetie van Jesaja. De hemel verdwijnt als rook, de aarde vergaat als een kriek. Haar bewoners sterven als muggen. Heel bekend, hè? Maar mijn heil van onze God, duurt voor tot in eeuwigheid. Het leerwoord bepaalt ons bij de reden over de laatste dingen waar Jezus zegt, de hemel en de aarde zullen voorbij gaan, maar mijn woorden zullen geenszins voorbij gaan. Het gaat om het geloof. Precies de opdracht welke broeder Eugene Martin kreeg op de dag van zijn belofte aan de Heer. Zijn cirkel is gesloten. Het is aan uw familie om het geloof dat hij op zijn eigen wijze aan u heeft voorgeleefd, op te pakken en verder uit te dragen. Vanmiddag, in de confrontatie met het ontzielde lichaam van Eugene Martin, mogen wij beseffen dat wij er nog zijn en een nieuwe kans krijgen om Jezus Christus te vragen ons te helpen en de relatie met hem te verdiepen, dan wel een relatie met hem aan te gaan als een persoonlijke Heer en Verlosser. Hij wil voor ons een vriend zijn. Een ander moment dan nu hebben we niet. Alle andere tijd is van God. Grijp dus nu de kans om die keus voor Jezus te maken. En weet daarbij dat God te vertrouwen is, omdat Hij trouw is en blijft. Hij weet alles, maar Hij wacht op ons om tot Hem te komen met een oprecht hart te belijden. En in zijn grote liefde wil Hij vergeven. Het verdriet om het heengaan van broeder Eugene Martin, of bij welke naam u hem ook noemde, is een feit. Want al was hij meer dan 77 jaar geworden, toch zou het verdriet om zijn heengaan er zijn. En dit komt door de liefde en de gewenning aan elkaar. De oorning rebetatie, de naam makti, maar na lobby na guente me kwe vira peenving. Die dood heeft geen enkele macht, maar door die liefde en die gewenning, daarom voelen we die pijn van die dood. Maar dat is geen abassi. U moet verwerken dat ook de gang naar het ziekenhuis voorbij is. U zal, lieve familie, het verdriet een plek moeten geven. Eén ding is zeker, verwerken heeft geen haast, maar u moet er wel aan werken. En if je vindt dat je kan kreten, dat je kreten, sario, drie watra ai. Zie op Jezus, want hij weet het. Uw broer, uw vader, uw schoon, groot, peetvader, uw neef, oom, ex-collega, buurman, vriend, of bij welke naam u hem ook noemde, Eugene Martin, heeft u, zoals ik al eerder zei, op zijn eigen wijze het geloof voorgeleefd. Het is aan uw familie, broeders en zusters, op deze middag om het geloof op te pakken. Ook voor geval u het wat terzijde had gezegd. Gods woord heeft kracht en het duurt van eeuwigheid tot eeuwigheid. Het is aan ons het woord van God in gebed en geloof te aanvaarden. Neemt u ook die positieve voorbeelden uit het leven van onze broeder mee. En dan begint de betere wereld bij u. Lieve familie, er zullen zeker dagen zijn van tranen en verdriet, omdat het gemis pijn doet, zoals ik al zei. Maar droog de ogen en zie op Jezus, want Hij weet waar u doorheen gaat. Maar zeker zullen er ook dagen zijn waarop er een glimlach op uw gezicht verschijnt aan een gedachte aan Hem. Koester de gedachte en deel het met anderen. Maar ook die momenten van dankbaarheid voor wie Hij geweest is in die mooie jaren van zijn leven. Neemt u van hieruit de zekerheid mee dat Gods beloften duren van geslacht tot geslacht. Het houdt niet op zolang we op aarde zijn. Voor u en ons allen geldt, dien de Heer met vrezen en verheugt u met liefde. Mogen de woorden die zijn uitgesproken en de liederen die gezongen zijn, u die kracht geven, de moed en de troost
om vol te houden in het geloof, zoals ook broeder Eugene Martin dat in zijn leven heeft ervaren. Mag de Heer ons zegenen op deze middag. Amen. We zingen met elkaar lied nummer 12. Als voorzitter van de PVDSB heb ik de eer om iets te vertellen over de heer Ambel. Goedemiddag iedereen. Lieve kinderen, familieleden, kleinkinderen en aanwezigen. Over zijn bankaire carrière heeft u reeds een en ander kunnen vernomen van mevrouw Herenveen van de HRM-afdeling. De heer Ambel heeft vrijwel in alle organen van de bank gezeten. Vandaag zal ik een klein beetje daarover vertellen. Hij was altijd bezig, een bezige bij dus, en het zat in zijn DNA. Kritisch, altijd strijdvaardig, zeer welbespraakt en vooral zeer belezen. Sommigen waren de mening toegedaan dat hij nogal een kort lontje had en af
en toe vatte het daadwerkelijk vlam. Hij was van die altijd radicale opgekomen voor wat hij rechtvaardig was en hij was altijd gegaan met het lot van anderen. Hij had een heel speciale manier om een boodschap te geven. Wie hem heeft meegemaakt op jaarvergadering van de bank kan hiervan zeker meepraten. Zijn gezin heeft ook veel moeten ontberen, want veel van zijn vrije tijd ging zitten in het vergaderen. De heer Ambel heeft voor alle organen van de bank een goede basis gelegd om door te gaan. Hij heeft zijn krachten gegeven aan onder andere de personeelsvereniging van de Surinaamse Bank en de sportcentrale, stafcollectief DSB, DSBWO, CRECO, de vereniging van gepensioneerden van DSB en de andere gezellige clubjes van de bank. Vanaf 1971 kwam hij als eerste penningmeester in het PV-bestuur. Maar reeds daarvoor was hij betrokken bij alle PV-activiteiten en hij was altijd erbij. De bekende bondenavond van de PV, Family Days, de vuiven van Wel Air, de PV-clubavonden in de kantine, Bibi's Madé, de DSB Sportcentrale. Bij de DSB Sportcentrale was hij een bevreesde voetballer en zo kunnen we doorpraten over PV-DSB-activiteiten. De bank was toen een familie. Ik heb een klein beetje ervan meegemaakt. Die altijd wel iets vond en er een leuke plezieridee van te maken. Er waren van die leuke ondergrondse clubjes waarbij vriendschappen voor het leven ontstonden. Grote en kleine discussies werden zeer vurig gevoerd, af en toe met dat klein lontje, kort lontje. Hij zal zeker af en toe wat verwensingen gekregen hebben, ook van zijn beste matties, en het maakte hem niet uit. Lidmaatschap van de PV bij pensionering gaat over in lidmaatschappij van de vereniging van gepensioneerden van DSB. Hij was lid van deze vereniging en hij heeft in januari van dit jaar onze nieuwjaarsbrunch bijgewoond. Dankjewel Vivian dat je hem had gevraagd. Hij is de gepensioneerde komen groeten. Strijd zat in zijn DNA. Dus zodra hij zag dat iets onrechtvaardig was, stond hij op. Hij heeft zijn krachten ook gegeven aan ons DSBWO. De leerschool van DSBWO kwam goed van pas bij de oprichting van het DSB-stafcollectief. DSB-stafcollectief vormde hij bij de DSB-stafcollectief vormde hij samen met de heer Amperveen, wijlen de heer Merhaai en de heer Michon, een hechtteam bij de totstandkoming van dit collectief. Hij was de motor voor de sociale paragraaf. Hij was medeoprichter van het stafcollectief van DSB en er waren leuke tijden, maar ook zeer moeilijke tijden. Hij heeft vele offers gebracht voor het stafcollectief, want veel van zijn vrije tijd is gaan zitten, als eerder gezegd, in vergaderingen, tot laat in de avonden. Het uitwerken van de strategieën en etc. Zijn manier van aanpak voor een rechtvaardig strijd heeft hem soms ook in problemen gebracht in de verhouding met anderen. De bittere strijd heeft zoete vruchten afgeworpen en het ligt ook aan het huidige bestuur om de verworvenheden te behouden. Hij heeft ook zijn bijdrage geleverd in onze kredietcoöperatie. De personeelsvereniging van de Surinaamse Bank bedankt ook mede namens de andere organen de heer Ambel voor zijn bijdrage. Wij wensen de kinderen, kleinkinderen en de familie sterkte toe in deze moeilijke tijden. Dank u wel. We gaan bidden.
Volgens mij lezen we een beetje. En ik denk dat broeder Ambel dat zeker zou doen voor zijn kinderen en kleinkinderen. Maar straks me pot de ning voor me ching na iyo ano. Schrijf de na eentje die nog kan waskoren voor nooit iemand. No di bri passief voor wij dingelijk van de wij alisi. Hoor denk te me moest lusten. Kraka denk te den kon swatje. Masra, je sap fagron tapu sa affrontu denk te den waka na embaka. Mine aksi fichi brideng di sari na inde ligi, mande na nga denglik wan bigi troostu te denge frede, te denge fierle ka den wande, ku yu santa ning ide masra, woording na iu verbontu, en mek de no verjichu, no wande fu de libi, masra, so me pot de ning fu alamit ching na iju ano. Karanta mi lobi ati masra gado, fu alibi fu vibrada Eugene Martin. Yube saben doro, yube saben libi, yube saben waka, alasan fe yube saben. Den sandi takti de baka na afunomo, mi yusap moro, en for dat we taki garantami, for di juna wang gado, dine taksan baka. Ma ye trowe ala de sandi we purta hiu fu pesong e opogote pe ai dongo, no wa momenti yune praksere moro, en for dat we takitami. We takitami fu alibi fu vibrada. Adu alam muiti fu wakayu baka, upod bung ek sempre na grontapu. We pedi Masra Jesus Christus, den sma di leer fin, den chingram ching na nga alas ma di leer wasan fin. Mig den tek den bung ek sempre chago moro fara, fu ikan kiswa moro bitre grontapu. Mig den opod desref na injugu-jugu na nga tak-taki. Mig den opod desref na inasan sa de ka fake news na momenti disi. Mig den hoor desref na aworto fu ju. En mig we liba nga makandra na a fasti fiti. Fu di, yu masra gado teti de yu sorbi tak yu lopsra nang nawa a party fasi. Her grontapu e soptu. Sma e bakri, de no sapfa den beer trawang, sma e dedelek foru lek fa awortu e taki. Ayo chibris ranang. Meka detak wi verstand tak na masra gado e ora kondre dis na ine anu. Mekwi no optra nga yesi, mekwi no dusawi wani, mekwi praksir tak des mane shimi, me dusami wani chemi gado, wors ranang. Meka sansang e wakagron tapu no konchir wijalek furu. Fudi chiso na mo wide. E fa kongja fifi tentis madede pe oberdeng. Chemi gado, wors ranang na iyo anu. Mahor mitu, mekwi no aptra nga yesi, mekwi no dusawi wani. Mekwi archi, sades madeti rakondre etachi. Awiswi no lopten, mas sade wani, natak no wafwi no dede, strasma no dede moro, strasma no sichi. Mekwi always refadeli, mekwi waswi anu, mekwi no sek anu na matrawa, mekwi always refadeli, and mekwi praise you, gigrani na nga glory masragado, fudi you bless ranang. You pardon to be coste be fluku, to the sun, no be we no be fensan bo. You pardon of that masragado. Figen puru, ma make we no tak de moro, ma make we praise you. We praise a kondre di you bless the tide. We taki tami fu ala deng di konti de baka na fu wor baka ji a family. Masragado, you sabi tak de ino as magwe baka na ya affair fu ala di. Da family was done. Maar met de sabita kano de wande, you de na de si, and you optroos today. Te wino mak gide wan brasa, masra da you e brasa de fear taki de crossby na de si. Je masra gato, grantangi. Pudi inuan trong we kan karyo, inuan trong we kan tsakanga you. No once mane hod gojiwi, in ala free, make we take a momenti. Fu tak you tami tu masangkado. Make we take a moment fu praise you, fu give you grani na glory, fu di you na gado, and you na agado di de fu for true. You ano waso so sani, you na wan true santa gado. And make we no chawis ref, go carry na wan nendi no fichu. And make we give grani na glory. We brada be first time. Tak na grani na glory amki. And afraid you, mam, apple speaking to you. We make me take the water this today. Chago moro fara, that we must les pechigado. And te we les pechigado, that will fear that a blessing for a fado bogo na bitapu.
Gomoro fara nang alades mani safire tu si manche. And we scabe tang we no be wala say. Mama sragado you think ano different. And do you just say biar na tapa marchi fwa libisma ayu wasak fusang ede. Beta kitangi fu yelibi. Beta kitangi fu ala bong exemple di apoti. We beji masra Jesus Christ for true. Tak desma di shide buk exemple sa charne gomoro fara. Fuso we agua moro betre gronta pu mate najo. We begi so srefi ki semi, you sapa ade, you sapa ade, you sapa ai firi, we potena you santa anu masragado, and we begi for you sref sa trus tuing. And we no was manu kamite, you kamite, and you nagado. De bakana, we begi den dija, we begi di desa, ang aher famiri den di no besa one deja, ma de no mang, masra trus tu den drape, te den de abrawatra. So we potena iu santa anu. We begi de na ala den trawan di deso srefi na sari na alu de family prior, na ala den trawan de family green, na ala den trawan di wino sap na name. We potena iu santa anu. We begi di den di verjaarti de, meg de tak yu tami fu akanade de kide kisi. We begi masra Jesus Christus fu de nga de sikimang pedende na oso na atoso wis pedende make de fira warang fu yu te wino kan kompsa grantami fu ala bung na nga blessing di you give it today hori masragado na inating pewe waka fu ko pot wisting make we first tak akondre na fwi ala. Mekwi no kosi, mekwi no fluku, ma mekwi sabi taki adi bakate we pot wisting. We na we mugomoro fara fubo a blessi kondre disi. Masra mekwi wordat na ede. And bless we na name for Jesus. Amen. Ik nodig het koor uit om een laatste lied en verloop te brengen. Lieve familie,
vrienden, collega's, ex-collega's en overige gasten die wij hier hebben. Ik wil u uit de grond van mijn hart allen danken voor uw aanwezigheid, uw attenties bij het ziekbed en overlijden en de uitvaart van onze vader, broer, oom, neef en vriend. Ik heb geen woorden genoeg om uit te drukken hoe dankbaar ik ben met alle steunbetuigingen, aanmoedigingen die wij hebben mogen ontvangen. In het bijzonder wil ik mijn tantes, mijn vaders en zussen hartelijk danken voor de liefde die zij aan papa hebben gegeven. Die liefde, die hebben wij als kinderen mogen zien, ervaren en van mogen proeven. En zullen dat ook verder uitdragen en overbrengen op onze kinderen. In het bijzonder wil ik tante Evie danken. Danken voor alles wat zij heeft gedaan voor haar broer. Haar enige broer. Die zij nu haar moeten loslaten. Het gaat niet makkelijk zijn. Want ik kwam er per ongeluk een keer achter dat tante die kleren die ze elke dag waste, niet in de wasmachine deed, maar op de hand. Nou, in deze tijd waar we full automatic hebben, wasmachine, dan schrik je als iemand je zegt, ik heb die kleren op de hand gewassen. Ik was op de hand, dus het was voor mij eigenlijk wauw. Dit is geen goede liefde. Dit is true lobby. Tante Drantangi. We willen ook nog danken de afleggers die papa op een keurige wijze voor ons hebben klaargemaakt om straks hem te brengen naar zijn laatste artsenhuis. Wie ik ook namens de familie wil bedanken is het personeel van het Landshospitaal en de artsen die papa hebben verzorgd en behandeld. De verzorging en ook de liefde die papa heeft gekregen in het Landshospitaal van het personeel daar was voortreffelijk. Echt subliem. En we moeten het ook zeggen en uiten als dat zo is. Want wanneer iets niet goed gaat, dan zijn we vaak de eerste om te zeggen. Maar papa heeft een voortreffelijke verzorging gekregen. Hij kon niet meer uit zijn bed. Maar bij afscheid nemen van tante Marina lopen we met papa over het terrein. En continu horen we dag meneer Ambel. Dat we dachten, maar nou waar ga je dan? Hoe groet iedereen je bij naam? Dus dat geeft ook aan wat voor vader wij hebben gehad. Ik wil de dominee danken die mij ook heeft ondersteund bij het ziekbed van papa. En me steeds heeft bemoedigd. Ik wil ook de partners van ons, van mijn broertje en van mezelf danken. Want we hebben heel veel tijd ook ze hebben ons de gelegenheid gegeven om te zorgen voor onze vader, hoe wij dat wilden doen als kinderen. De tijd en liefde aan hem geven. Ze hebben ons die ruimte daartoe gegeven. Dus ook Albert, Marcia, dankjewel voor jullie ruimte en jullie liefde en ondersteuning. En de kinderen ook, want die hebben het moeten ontberen soms. Ik ben waarschijnlijk
heel veel mensen vergeten. Ik heb van de VSH heb ik ook gasten hier mogen zien. Die hebben ook tijdens papa's ziekbed attentie getoond en die hebben het nu ook mogen doen. Dus een ieder, ik vergeet misschien mensen, vergeeft u mij als ik u niet bij naam heb genoemd. Maar met alle liefde die ik in me heb, wil ik u danken voor alles wat u voor mij, mijn tantes, mijn broertje hebt betekend. Mijn neven en mijn nichten hier en in het buitenland. Die hebben het allemaal draaglijk voor ons gemaakt om er te zijn voor papa. Grand tangi aan ieder. Grand tangi. Oh ja, het koor willen we natuurlijk ook niet vergeten. En broeder Duncan die er altijd is als we een roep, hoe zeg je dat? Een beroep op hem doen. Broeder Duncan, koor harmonie, het kwartet, dank u wel voor alles. En het jubileumfonds die ons ook heeft bijgestaan. Dank u wel aan ieder. Dank u wel. En nu kunnen we niet anders dan het overwinningslied met elkaar zingen. U zij de glorie opgestane Heer. En aan het begin heb ik u gezegd dat ik de voorganger ben van de grote stadskerk in de Steenbakkerijstraat. En nu gaan we offer van u vragen om de kerk te ondersteunen bij de renovatie die nu eigenlijk stil ligt. Nummer 11. U zij de glorie, opgestane Heer. U zij de victorie, nu en immer weer. Victory!
afscheid te nemen. Hij heeft u daartoe nu de gelegenheid. Houdt u rekening met de afstand en dan gaat u via de poort terug naar buiten. We gaan met elkaar nummer 10 zingen. Want ting de community, want ting de fuprati. So leki fa afiti, so gado tiri. Asini wi ko wakabi, tawa shatuking. Akari wi ko baka, sedra abuna ing.
wel, dank u wel voor geweldig was dat, man. Geweldig. Familie neemt nog afscheid en dan denk ik dat we vertrekken naar Markt. Nee, je kan zingen, je kan zingen. Ik was er niet. Ik Huh? Ja, dat zeggen we, we moeten weggaan. Hallelujah.
Oké, mooi. Luka mana nga wet dafe? Wet na port. Feel it. So
Mag het alleen vragen aan de familie. Vrienden, buren, vrienden en kennissen, de dragers met alle eerbied zullen volgen naar de oefening. De familie is er niet. Oké, 1, 2, Mas raseni wan profeti, bona otolina, aleluia, go presta evangeli, ide santa wanda Betania, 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 you fotomo, amor foto, Betania, Betania, ya, you fotomo, amor foto, y pasa sayuabe, make moro baby for Rebecca, make moro robio, no dai bacca no pato, Betania, Betania, you fotomo, amor foto, Betania, Sing it, sweet, sweet, Betania, Yana, Sabit,
Avia soiga, doce niwi marasini via se asene veli goa kaya fumeta na washato te marakarevi akana evi komba kaya sodrai abung na hem marala alamana ala deso deso sobakama na hem wawang bimasa Jere noda, stem fulogi, bena bergi volkota, stem di meki, clips dan pretty, jere noda, stem fa ade singi, akoba, Ameria, akoba. Rada la suma akbar kabaya ya martela vergitela vergita. We gaan met elkaar lezen de liturgie hier bij de open groep op bladzijde 20. Jesus made verlasselijk, zalig hij ons sterfelijk wezen. Zij waren mij laat lief, waarom zou ik dan nog vrezen? Heerlijk hoop is opgewekt, dat zijn leden tot zich trekt. Dank u wel. Heere zij hem, die is de opstanding en het leven. Wie in hem gelooft zal leven, al ware hij ook gestorven. En aan ieder die leeft en in hem gelooft zal niet sterven in eeuwigheid. Zalig zijn de doden die in de Heer sterven. Ja, zegt de geest, opdat zij rusten mogen van hun arbeid en hun werken volgen hen. Dood, waar is uw prikkel? Hel, waar is uw overwinning? Gode zij dank, die ons de overwinning geeft door onze Heer Jezus Christus. Onze Heer Jezus Christus, Wees ons genade. met uw menselijke geboorte, uw zuchten en tranen, alle moeite uw levens, uw zwakheid en smarten, alle bekommernis en angst van uw ziel, uw doodstrijd, uw banden, slagen en bespotting, uw geesteling en doornenkroning, uw smadelijke kruisiging, uw heilige wonden, uw dierbaar bloed, uw bittere dood, uw wederkomst tot uw gemeente, of ons heen gaan tot u. Vertroost ons, o Heer en God. Met al de verdiensten van uw leven, lijden en sterven. Zegen ons, o Heer en God. Met uw rusten in het graf, uw zegepralende opstanding, uw glorierijke hemelvaart, uw zitten ter rechterhand Gods, uw lieflijke nabijheid. Zegen ons, o Heer en God. Wij arme zondaren bidden. Wil ons verhoren, o Heer en God. En daar het u behaagt heeft, onze broeder Eugene Martin Ambel, in de eeuwigheid op te roepen, zo bidden wij u. Leer ons alzo onze dagen tellen, dat wij een wijs hart bekomen. Leer ons onze verkiezing vastmaken door genade. Bewaar ons met de gemeente van de reeds volmaakte rechtvaardigen in eeuwige gemeenschap. En laat ons eens bij u tezamen rusten van onze arbeid. Verhoor ons, o Heer en God. We gaan met elkaar het Onze Vader bij de open groepen bidden.
onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, als ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood, en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk, en de kracht, en de heerlijkheid, in de eeuwigheid. Amen. En nu dragen wij het lichaam dat gezaaid wordt in verderfelijkheid op in hand van zijn schepper, opdat hij het de zijne tijd opwekken in onvergankelijkheid. Gaat u terug naar uw huis en naar uw bezigheden van elke dag. Ontvang de zegen van de Heer. Wees gezegend, maar vooral tot zegen voor anderen. De Heer zegene en hij behoede u. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De Heer verheft zijn aangezicht over u en geeft u zijn eeuwige liefde. In Jezus' naam. Zijn er strooibloemen? Strooibloemen? Nee. Strooibloemen. We zingen met elkaar amen, ja, halleluja, wees hoog geloofd in eeuwigheid. Amen, ja, halleluja, wees hoog geloofd in eeuwigheid. Omdat gij ook reeds voor mij in Vaders huis hebt plaats bereid. Welke troost is dat voortaan, bij des levens moeite en smaak, dat wij eens volmaakt en rein eeuwig bij u zullen zijn. En hiermee is de plechtigheid bij de openhoeven afgesloten. Ik wens u allen heel veel sterkte en God zegen. Goedemiddag, broeders en zusters. Sandino Jah, Tante Thea, Oja, wat mag er roos? Saka daw ang dinosak. Dentro Sana nga rin piranti. Dentro Rossi. Tato matsi. Seta pa sige. Okay. Kudera. Why pass it?
No, no para. No para. Chaga ako. Yeah. Okay.
Ben ik